In deze video laten we zien hoe je kan switchen tussen het dag- en nachtprofiel. Open Smart Sense. Klik op het poppetje naast de naam van de desbetreffende bewoner om naar het bewonersprofiel te gaan. Het dag- en nachtprofiel staan onder waarschuwingen geactiveerd vanuit de kamer. Klik op waarschuwingen voor 's nachts om te switchen van het dag- naar het nachtprofiel. Je gebruikt dit als je eenmalig de alarminstellingen wilt wijzigen, bijvoorbeeld als de bewoner ziek is. Bevestig door op schakel over naar nachttijdwaarschuwingen te klikken. Je bent nu overgeschakeld van het dag- naar nachtprofiel. Na 24 uur zal het profiel weer overschakelen naar de standaard.